Den Pauw, de Twee Leeuwen en de Groene Wannen. Het binnen samen een paar Dokkumer hoesnamen. Als je in de binnen staat omheen joggen, kunnen je ze samen voorbij komen. De namen die staan op de hoezen, omdat er eigenlijk in de tijd net volle straatnamen waren. Hoesnamen sowieso net een kadaster, hoe we er hier zo te praten. Dus het weer een herkenning. En je zult eigenlijk vaak wel bij herbergen, als er een boer uit hinget, ik nog wel in Engeland en Protten, dat mensen weten, hier moet ik wijzen. Dit is het huis. En zo had iedereen, zo zijn er namen ontstaan, en lang net alle huizen gaan namen, maar een Protten wol. En soms zijn namen die ontstaan, ben zoals deze krimpen, omdat het een oorzaak had. En soms omdat de uitbater van een herberg het een mooie naam vond. De namen komen uit de periode van 1584 aan tot mei eind 1800. Er binnen nevens de Haan tientallen van dit soort namen. Een van de hoezen had dezelfde namen als een plakje in Dantumriel, de Vallon, maar dan met dubbel L. Er zijn twee beschuttings van. De ene kan wijzen dat er een oud huis had in 1611. Dat misschien wrak weer en op punt van omvallen. De orenverklaring is dat het een overtoom is. Een plak bij het schip van de ene wal, van het ene wetter, over de wal in het orenwetter loeken. We kennen, zeker op het moment, kennen we 24 namen binnen op een gevelset. Er komen nou een paar bij. En dit is wel een van mijn favorieten. Het is net een hele mooie naam, maar het is wel een naam die je vrij van waar goed het hoort. Waarom hadden de mensen deze namen gekozen? En dat is dan weer het bijzondere aan deze namen. In Kwaten zal er een replica van een bekend uithingboerd in Dokkum ophangen worden. Waar dat krijgt wijze is nog een verrassing. De naam op de gevels binnen al wat oors als de gevelstenen in de stad, die er echt nog heel te vinden binnen. Gevelstenen in Dokkum zijn wel bekend, maar deze namen zijn eigenlijk helemaal op nij. Ja, en dat is even de fascinatie natuurlijk. Hoe breng ik die aan, waar breng ik die aan en wat is de achterliggende gedachte?